Nerf en Strike Elite serie. De N-Strike Elite Retaliator en Rampage schieten verder dan ooit. Tot wel, wauw, 22 meter. Laden, richten en schieten. De nieuwe en spectaculaire N-Strike Elite Retaliator en Rampage. En de N-Strike Elite Hellfire met draaiend magazijn. De meest ultieme blaster ooit. It's Nerf or nothing. Activate N-Strike Elite. Initiate Rapid Strike CS-18. Fastest firing Elite Blaster ever. Fires 3.2 darts per second. Rapid Strike. In stores now. It's Nerf or nothing. Check out the new Demolisher 2-in-1 blaster. A 10-dart rapid-fire clip for accurately firing with amazing distance. And all new missiles for double demolishing. All new Nerf Demolisher for 2-in-1 blasting. Batteries not included. Nerf or nothing! Nerf en Strike versus de nieuwe Vortex blasters. Met geavanceerde discs voor supersnelle actie. De nieuwste technologie om extreem ver te kunnen vuren. Nerf Vortex blasters. En de originele N-Strike serie. Nerf or nothing! Kom in actie met de grootste Nerf blaster ooit. De Stampede. De enige volautomatische Nerf blaster met al 54 darts. Het is Nerf. Of niet. Met de Nerf Stampede ben je niet meer te stoppen. Nerf! Nieuw van Nerf Zombie Strike. De Dominator. Maak je klaar om flink wat zombies te verslaan. Dankzij de 4 ronddraaiende magazijnen met elk 6 darts schiet je tot al 24 darts achter elkaar af. De nieuwe Nerf Dominator en Flip Fury. It's Nerf or nothing. Nerf. Check out the all-new Nerf Cam blaster with a built-in camera. Now you can record all the action with the new Nerf Cam. Capture and play back all your epic battles. Awesome! All new Nerf Cam. Capture and share your battles. Batteries not included. It's Nerf or nothing! Nieuw van Nerf. De N-Strike Modulus ACS-10 Blaster. Stel je eigen unieke blaster samen en kies uit meer dan 30 mogelijke combinaties. Pas hem aan met een afneembare handgreep, een vizier, een dartshouder of een loop met dubbele rails. Maak de perfecte blaster en ga de strijd aan. Meer dan 30 combinaties in één supercoole blaster. De nieuwe Nerf N-Strike Modulus ACS-10. It's Nerf or nothing!